In de studio hebben we nou Romy Kempenaar. Welkom Romy. We gaan praten door wat zij ze mogen. Hè? Ja. De gemeente Dantimediel die had 2025 afsluiten met een positief financieel resultaat van 3,2 miljoen. Ook de algehele reserve bedoeld als buffer voor onverwachte tjefvallers groeide naar 14,8 miljoen. Met deze resultaten blijft Dantimediel een financieel zoene gemeente. Het is een heel mooi resultaat, Romy, 3,2 miljoen kunnen we wel zeggen. Ja, er zit geen kanttekening aan dat we tot jaarwijs 2024 nog de verwachting hingen dat we ongeveer 4 miljoen overhouden. Oké. Dus daar zit het tekort in de jeugdzorg. Ja. En daar is het laatste jaar hier zeer nog aardige tjefvallers in ten opzichte van dat wat we verwachten hingen. Maar ja, 3,2 miljoen is natuurlijk voor een gemeente met maar 19.000 inwoners nog steeds een gigantisch bedrag. Dat we die erbij plussen kunnen op algemene reserve. Ja. Geld oorhouden is ook geen doel aan zich van de gemeente. Want doe hast het geld om te broken voor die inwoners. Maar op het moment dat je geld oorhoudt en doe hast een zo'n algemene reserve, dan hoest net heel gauw hele ingrijpende besluiten te nemen die de meesten heel bot rijden. Dan kun je volle meer constant beleid hebben, geen verrassingen of minder verrassingen die de meesten van de gemeente verwachten kennen. Dat is meer het doel van dat geld oorhouden. Het is geen doel op zich. Nee, maar het is mooi dat het zo is, uiteraard. En waar komt dat geld precies bij? Is dat structureel of ben dat incidentele meivallers? Ja, de meivallers die ben over het algemeen ben die vaak incidenteel. Dus die komen bijna eenmalig. Ja. Dus de tjefvallers ben vaak structureel. En dat zien we bijvoorbeeld ook in de jeugdzorg. We zien in de jeugdzorg dat er gewoon meer aanvragen komen en ook steeds meer complexere trofverwijzingen binnen. Dus complexere behandelingen. En die zien we gewoon iedere jaar weer omkomen. Dus het is... het is geen vast gegeven dat het iedere jaar zo goed draait als dat we in 24 draait. Nee. Juist omdat die hegere kosten in de zorg, want we zien het net alleen nog in de jeugdzorg, maar ook in de WMO. Ja. Ik bedoel, iedereen ziet het in zijn eigen buurt. Er komen steeds meer ouderen. Ja. Er komen steeds meer scootmobielen, trapliften, dat soort dingen. Dus dat wordt wel financierd. Ja, precies. En toen eerst al de jeugdzorg, hè, dat valt achteraan dus aan. Maar... want men zegt over de hele linie, bij alle gemeenten, net tot het hele land, dat het daar best wel kniept, dat het best wel heel lastig is. Hoe is dat te verklaren dat zo groot wordt? Die zorg. Ja, ik denk net dat dat nog meer is om dat te duiden. Dus juist wel dat de trajecten gewoon duurder worden. Mm-hmm. Maar het Rijk had ook geld beschikbaar gesteld voor de transformatie jeugd heet het dan. Mm-hmm. En dat is dat de hele jeugdzorg alles inregelen wordt en we bij het jongen wordt en hoe kan je meer op een vlakkant zetten, hoe kan je die bij de meesten wijzen, hoe kan je preventief iets doen. En ik weet er net precies het fijne van, want ik haar zorg, jeugd, had ik nooit in portefeuille gewoon als wethouder. Nee. Dus dat is echt de wethouder sociaal domein die er meer op het diepte inzet. Ja. Maar ik weet wel dat ze ermee bezig zijn en dat ze volle meer naar de vlakkant willen en naar de preventiekant daar. Ja. En ik ga mijn eigen gedachten er wel bij waarom de jeugdzorg stijgt. Maar ik denk dat iedereen dat wel had. Ja, maar als het vergelijkt is bij vroeger, dan is het nou wel enorm toename. En ik weet net als toen ik signalen kreeg dat er meer gezin binnen mijn problemen en dat ze tussen bal en skip vallen. Ja, maar ik boeten de jeugdzorg om juist dat ik in bijvoorbeeld de participatie waar dus juist dat steeds meer mensen toch best wel heel moeilijk zetten. Ik mij de inflatie die het nou weer onjagen wordt door die ellende in Iran. En dat jouwt voor een hele grote mensen toch wel onrust in de beurs. Ja. Ja. Maar waar ligt het aan? Het zijn tal van factoren. Ja. De wereld is gewoon complexer dan dat het vroeger weer. Ja, maar vreeg je ouders jij er hulp? Is dat ik aan iets wat mij speelt, denkst? Dat weet ik net. Dat kan ik echt net inschatten. Want ik doe de trofverwijzing net. En ik doe de zorgintake ook net. Ik ga wel altijd zijn. Maar dat is een meer persoonlijk. En vanuit de portefeuille financiën. Van wijs er nou alsjeblieft wel wacht op. Dat die zorgondernemers ondernemers zijn.
Precies. Jeugdzorgondernemers zijn ook ondernemers. En ik wil die mensen niks te kwaad man. Maar het doel van een onderneming is wel economisch continuïteit. En hoe was de winst van haar? Hoe was er van leven? Ja. Nou, en ik zal net een ondernemer te kwaad komen. Maar het is onder gemeente op het moment als je opdracht juist. Dan regelt je hoe je dat doet. Dus zei ik net met die trofverwijzingen en de zorgpartijen dit soms zelf de indicaties maakt en de afwegingen. Dat is hetzelfde als naar de bakker gaat en die in beurs juist dus zei pak er maar wat uit voor de ballen. Ja, zo werkt het net. Nee. Ja, zo werkt het dus wel. Maar zo zoet net werken, maar er is nog een hele prutte op regie te helden. En ik zal die zorgondernemers net te kwaad worden als dat die bewust iets verkeerd doen of zo. Ik geloof vast dat de intentie goed is. Dat de intentie er is om die band te helpen, zo snel mogelijk goed te helpen. Maar het is eigenlijk gewoon een onderneming. Ja. Maar ja, dan komen we weer bij de privatisering van de zorg. Nou ja, dat is een rijksverhaal. Ja. Daar vinden we eigenlijk alle wel wat van. Ja. Nou, ik wil er even op in, omdat het natuurlijk wel van invloed had op die 2,5 miljoen die er over meer werd hier. Ja. En wat kunnen de burgers nou vernemen van dat er zoveel yield is? Wat ga je een plan van, nou dan kan dit er ook in, dat kan er ook in. Nou, zie je wat ik correct al zei, dat de burger kan vernemen dat er geen idiotische dingen gebeuren. Dat er geen vreemdigheden komen. Van de komende jaren ziet het er echt wel redelijk uit van dat wat we als college nou weten. Ik weet de exacte cijfers nog net, wie werken dat nog verder uit. Maar het punt is een beetje, dit geld wat over is eenmalig geld. Dus dat komt bij de algemene reserve. Als we investeringen doen in wegen, squalen, dorpshuizen, die komen ieder jaar weer aan. Dus in die positie maken ze de oren besluiten. Doe kerst in één je wilt 10 miljoen euro houden. En tegelijk je squalen betalen kennen. Omdat je verplicht bent om die in 40 jaar uit te schreeuwen qua rente en aflossing. Ja. Dus dat is wel wat een technisch verhaal. Ja. Maar dat maakt het gemeentefinanciën echt wel complex. Ja. En dat maakt het soms ook wel eens moeilijk uit te lezen. Dit is mooi, want er staat een gezonde buffer. Ja. Maar die buffer kan zinvallers in de komende jaren opvangen. Kerst ook eens een keer ergens iets plussen bij de projecten die het nou in de begroting staan. Want ja, wat staat in de begroting? Nou, MFC Waarden staat in de begroting. Vlaastretten Verstrijn staat in de begroting. Dus die hebben alle wel grote projecten in de begroting. En daar hoest op dit moment even net om te tornen. Nee, dat kan gewoon er ook in. Dus zoals zei ze inderdaad in februari, nou dat is natuurlijk al jaren ben we daar met dwaande. Maar dat zei ze nou al iets er ook in. Nou ja, daar staat het budget wat er hier daarvan beschikbaar steld had. En daar hoort nou in ieder geval nog niks bij wij om het feit dat het financieel nog gezond best. Ja. Dus op het moment dat je echt uit de bocht vliegt structureel, ja, dan snapt ik iedereen dat een college en een gemeente hier iets dwam had. Ja. Want dat doe je dus eigenlijk. Ja. Dus het is naïef om te denken vanuit een gemeente uit de bocht vliegt dat zo'n geld bij hem scotje en dat ze bij verder gaan kennen dat ze al die dingen hebben. Ja. Maar houdt het in dat je wat behouden binnen mij geld uitgaan? Nee. Dat net. Nee, we doen wel wat gebeuren. Maar volgens mij hebben we de laatste jaren ook wel zien dat er prutte fietspaden, prutte wegen op knap binnen. Ja. Er is eigenlijk wel goed investeerd, maar jou moet ook investeren. Ja, precies. En achteraf, ik blied dat je hem net fuseert binnen mij Noord-Eerst-Friesland. Nou ja, wie had daar als partij altijd, als de partij werd ik dan verzet, had daar altijd verstaan. Wie ben ik altijd de verkiezingen zijn gang. En de partijen die van de zelfstandigheid winnen, die hadden ik de laatste jaren altijd de meerderheid gewoon in de rieën. Ja. En ik merk nou ook dat het geen discussie meer is in de rieën. Nee, precies. En als laatste vraag, waar meid je met het meeste zwaar genoeg voor 2026? 26 nog net specifiek hoog over. Meid ik me persoonlijk wel de meeste zwaar genoeg het hele sociaal domein. Ja, he? En dat is net alleen nog de kostenkant. Maar dat is gewoon dat de aantallen groeien. Maar die aantallen bij maar kille cijfers. Achter al die aantallen zitten gewoon mensen die in ellende zetten. Ja. En om die mensen uit de ellende bij te krijgen. Want die zorg, dat is geld, dat ben kille cijfers. Maar die ellende die daarachter zit, dat is krijgelijk als met schuldenproblemen of inkomensproblemen. Vooral schuldenproblematiek. Waar ben je van het zinken de sigaar? Dat ben de ben uit die huishoudingen. Ja.
Dat zijn de grootste opgaven. Maar dat zijn al jaren de grootste opgaven. En we zijn heel bot afhankelijk van financiering uit het Rijk. Maar ook van gewoon dingen die in de wereld afspelen. Ja. Inflatie, die komt door ellende in het Midden-Oosten. Ja, dat kan je hier in dan woord net oplossen. Nee, maar haast er wel mee te krijgen. Als er wel mee te krijgen, ja. Ja. Nou, hartstikke fijn dat ze daar even over vertellen, woedest in de uitsturing. En ik wens je nog een hele fijne weekend. Nou, dank u wel. Jij mij. Ja, oké.